Ziekenhuis de Tjongerskans op het Jervingen had de intensive care en de herbewaking sletten omdat een patiënt besmet is met de MRSA-bacterie. Er is een groot onderzoek ingesteld onder bijwerkers en patiënten om uit te vinden met wat de besmette patiënt al een keer in contact geweest had. Pas als verdere verspreiding uitsletten is, kunnen beide afdelingen verriepen. Woningcorporaties in Friesland kunnen de komende jaren geen nieuwe plannen meer ontwikkelen. De huurhuizen kunnen onderhouden worden, maar dan is het geld te kop. Dat zei directeur Rijn Hagenaars van Wonen Noordwest-Friesland. De inkomsten van de woningcorporaties rennen de komende jaren bot weer om door de plannen van het nieuwe regeer. Het afscheidsconcert van de Blauwhuster Dakkapel aan een weekend in Snits had goed 1500 mensen lutsen. En daarmee werd het optreden volslijn uitverkocht. Met het concert kan er na 40 hier een einde aan het bestingen van het verneemde Dweilorkest. Woonleden worden te oud voor de optredens, daarom had het hele orkest er nou mee op. Joen en vannacht kans op een bui met tonger. Het koelt aan naar zo'n 12, 3 graden, met op plakken frost onder groen. Morgen is het eerst droog, later volgt bewolking en regn. Het wordt zo'n 10 graden.